Dampraat, de podcast voor dammers. Welkom, leuk dat je luistert naar Dampraat, de eerste en enige podcast over dammen. Mijn naam is Friso Venema en ik maak deze podcast samen met Rink van Marler. Rink, we hebben één aflevering gehad. Is jouw leven erg veranderd? Kun je nog wel over straat in Wapenveld? Ja, Friso, Wapenveld is een dorp. En anoniem daar over straat lukt sowieso niet. Maar ja, ik moet wel zeggen, we hebben wel leuke reacties gehad. Mooie positieve reacties gehad. En ben jij nog steeds aan het werken op het ministerie? Of heb je dat al opgezegd om professioneel dampodcaster te worden? Dat zit er nog net niet in. Maar ik speelde laatst wel een provinciaal sneldamkampioenschap in Leiden. En toen werd ik al aangesproken als de man van de dampodcast. Dus dat is wel stimulerend. Er luisteren blijkbaar dammers naar deze podcast. Dus dat is mooi. Ja, en als we kijken naar wat mensen die luisteren, wat die als reacties geven, moeten we dan iets veranderen? De rubriek Hoe gaat het met? Moet zeker blijven. Veel luisteraars vinden dat leuk. En Sven Winkel had zelfs nog een verzoeknummer. Kunnen wij achterhalen hoe het met Alexander Dipman gaat? Dus als er een luisteraar is die zijn telefoonnummer heeft, dan is dat zeer welkom. Ik weet alleen niet of dat zo'n prater is. Dipman? Nee, niet echt. Nee, ik vrees van niet. Maar goed, we kregen ook gemengde reacties op de AI-mevrouw aan het begin van de uitzending. Maar omdat we meer positieve reacties hebben gekregen dan negatieve, handhaven we haar voorlopig. Sorry, Martijn uit Nieuwegein. Oké, nou laten we beginnen. Waar zijn we, Friso? En wie hebben we vandaag in de uitzending? We zitten in Hotel Hof van Putten, in het mooie Putten. En de reden is dat de makers van deze podcast deze week deelnemen aan Putten Open. Yes. Vorig jaar deden we ook mee en toen eindigden we 2 en 3. En we gaan proberen deze week titelverdediger Peter Hoopman van zijn troon te stoten. En volgens mij zaten we vorig jaar in een ander hotel. Ja, dat klopt. We gaan geen namen noemen, maar we zaten ergens buiten Putten. Een heel mooi hotel. Maar ik werd er echt helemaal gek van een haan die me iedere ochtend om 5 uur wakker maakte. Maar goed, daar gaat het nu niet over. We hebben een hoofdgast vandaag en dat is niemand minder dan Dam-duizendpoot Jan van Dijk. Welkom Jan. Dankjewel. Jan is namelijk organisator van het NK in Drachten. Hij was 2 jaar geleden zelf 4e van Nederland, dus een goede dammer. Penningmeester van de Dambond, probleemist, heeft een damrubriek in het Fries Dagblad en staat bekend als een alles-of-niks dammer met uiterst attractieve stijl. Hij verkast komend seizoen van Witte Vermoord naar DC Friesland en daar willen ze kampioen worden. Kortom, voldoende om over te praten. Ja, zeker. En we hebben de vaste onderdelen natuurlijk, de publieksvraag, een stukje actualiteit. En we gaan natuurlijk kijken naar de rubriek Hoe is het met? En daarvoor gaan we bellen over de oceaan en proberen we contact te leggen met Jeroen van der Akker in Amerika. De opening in 5 vragen. We beginnen dus met 5 vragen aan de hoofdgast om Jan beter te leren kennen. En Jan, we beginnen eenvoudig. Hoe ben jij bij het dammen gekomen? Ja, dat is inderdaad een eenvoudige vraag. Ik ben gewoon mijn broers gevolgd. Dus 2 van mijn broers dammen ook. En de een is begonnen, de ander is daarna begonnen. En ik ben die 2 gevolgd. En eigenlijk, daar zit wel een leuke anekdote aan vast. Mijn broer die begonnen was met dammen, die won op een gegeven moment een prijs. Mooie beker vond ik. Dus ik wou die mooie beker natuurlijk hebben als klein jongetje. En toen was het van, dan moet je later zelf maar gaan dammen. En zo geschieden. En je hebt 2 broers die dammen. Heb je nog meer broers? Ja, daarboven zitten ook nog 2 broers die niet dammen. Oké. En die andere 2 die dammen ook nog steeds? Of zijn die... Ja, die dammen niet regelmatig. Hè. De een wel regelmatig, de ander damt af en toe een toernooitje mee. Ja, ik kan zeggen, Menko zien we nog wel eens in de uitslagen, maar Danny... Ja. Danny speelt tegenwoordig heel regelmatig, want hij speelt volgens mij alleen nog Mello Kooijman mee. Oké. Ja, precies. Oké, wie is je favoriete dammer, Jan? Ja, ik heb dus nooit een favoriete dammer gehad. Hè? Dus natuurlijk kijk je partijen, maar het is niet dat ik vanaf het begin ben opgegroeid van dat is de favoriet of zo. Dus als je later kijkt, dan ga je natuurlijk partijen bewonderen van Alexander Djordjev. Die creatieve speelstijl, dat past natuurlijk ook een beetje bij hoe ik af en toe speel. Dus dat vind ik wel mooi om te zien. En natuurlijk is ook leuk de connectie dat hij ook aan het Friesdammer doet.
En die toernooien ook mee heeft gespeeld. En ik daar natuurlijk ook wat affiniteit mee heb, omdat ik daar mee gespeeld heb. Maar nee, niet echt verder. Wat is volgens jou de mooiste partij uit de damgeschiedenis? Ja, mijn onthoud van dampartijen is relatief slecht, Friso. Oké. Dus ik hou het dan maar ook maar even bij een anekdote in dit geval. Dus wij kregen op een gegeven moment nationale training. En toen kregen we 12 damstanden. Jannes van der Wal, dat was het enige gegeven. En wij moesten erbij zetten welke partij het was geweest en uit welk jaartal. Ik wist er 1. Dat was mijn resultaat. En ik wist natuurlijk het jaartal niet. Mhm. Maar ik wist in ieder geval dat het de partij was dat Jannes van der Wal lag te slapen in de trein. Oh, oké. Want er stonden 20 schijven aan beide kanten. Nou, tot zover gaat mijn kennis over mooie partijen. Dus dat valt helaas tegen. Als je dan, ik weet nog wat Martijn zei, hè, beslissend moment, dat soort zaken. Ja, dan valt natuurlijk heel erg op die partij van Jan Groenendijk in dat wereldkampioenschap. Dat hij eigenlijk misloopt, het wereldkampioenschap. Tegen Corrier, dat eindspel. Ja. Dat was natuurlijk een heel opvallend fragment. Ja, oké, maar het historisch besef met andere partijen. Dat is even de vraag, hoe zit het dan met je eigen prestaties? Op welke prestatie van jezelf ben je het meest trots? Je kijkt wel eens wat terug natuurlijk. En er zijn natuurlijk een aantal fraaie combinaties die ik heb uitgehaald. Onder andere tegen Gerbrand Hessing met een dubbeloffer. Wat ik daarna nog een keer herhaalde, dus dat was wel grappig. Want een latere partij liep hij eigenlijk in hetzelfde dubbeloffer. Andere stand, maar dat is wel natuurlijk wel bijzonder. Welke partij er natuurlijk echt uitspringt, is de partij van mij tegen Sierra Jansen. In de nationale competitie. Met een geforceerde overwinning. En vertel eens iets meer over, wat was er zo speciaal aan? Nou ja, het eerste wat speciaal was, dat Vadim Winnie, die kwam van tevoren bij me van ik moest rustig aandoen en vooral niet te gek. Dus ik deed met wit een opening en ik ruilde terug in plaats van de standaard 2-om-2 met randschijvenspel in die openingsvariant. Dus ik ruilde terug, doodsaai, zoals ze dat dan zeggen. Dus dat was al niet echt typisch mijn stijl, maar daarna ontvlamde die partij vrij snel. Dus dat rustig aan, dat wou alsnog niet met dat terugruiltje. Sierra Jansen liep in een forsing waarna ik toe kon slaan combinatief. Oké. Dus die gaan we bekijken. Ja. En de andere kant dan? Wat is je pijnlijkste blunder of partij die je kan herinneren? In een Haarlemmer lopen tijdens het Nederlands kampioenschap pupillen of zo. Oké, nou als pupil dan mag dat toch? In Groningen, dat weet ik dan zelfs nog. Oké. Dat is je wel bijgebleven. Dat is nog wel bijgebleven, ja. Ja, oké. Niet dat ik weet tegen wie het was, maar wel dat ik gewoon in de echte Haarlemmer liep Oké. aan het begin van de partij. Ja. En toen daarna ben je enorme combinaties gaan oefenen. Ja, toen kon ik ook al combinaties, maar ik was gewoon te snel. Oké. We gaan ons verder verdiepen in het damleven van onze gast. Jan van Dijk is 33 jaar, meervoudig Fries kampioen. Won in 2015 het toernooi van Brunsum voor grootmeesters als Kalmukov en Bulatov. Werd al eens derde op het NK Blitz. Veroverde in 2022 tijdens het NK dus een prachtige 4e plaats. En je bent geboren in Trimunt. Ik heb daar nog nooit van gehoord. Waar ligt dat? Nou ja, ik ben ook niet geboren in Trimunt, dus dat is even grappig. Maar we woonden wel op Trimunt. Dus in dat optiek, daar heb ik mijn eerste levensjaren doorgebracht. Maar ik ben geboren in het ziekenhuis. Dus, Oké. En dat is ook maar goed ook, want anders was ik geen Fries geweest. Ah. Dus het was heel belangrijk om even een uitstapje te maken. Want Trimunt ligt net in Groningen. Vandaar. En het ziekenhuis waar je bent geboren is in Friesland. Ja. Kijk, ik vroeg me al af inderdaad van, ben je nou Fries of ben je Groningen? Maar je bent dus toch echt een Fries. Ja. Oké. Goed. En je bent dus een goede dammer, maar je bent dus ook problemist, bestuurder, rubriekschrijver, organisator. En wat van dat rijtje is voor jou het belangrijkste? Gewoon plezier hebben eigenlijk. Dat stond niet in het rijtje, hè?
Maar daar gaat het over. Dus kijk, voor mij is de sport is een hobby. Ja? Dus ik moet er gewoon plezier in hebben. En ik heb plezier in de dingen die ik doe. En dat zijn veel dingen soms tegelijk. Maar ja, ik heb er plezier in en dan is het prima. En bestuurder zijn en plezier hebben, hoe gaat dat samen? Dat is iets lastiger. Maar nee, ook daar zijn de mooie punten natuurlijk. Hè. Dus het zal zeker nog wel aan de orde komen vanavond verderop in de podcast. Maar ja, als je mogelijkheden hebt om zaken grondig te veranderen. Als je focus aan kunt leggen. Als je de financiën kunt bewaken van een bond. Dat zijn allemaal kenmerken waarin je hopelijk je sport verder kunt brengen naar de toekomst toe. Ja. En probleemist zijn, we hebben, de luisteraar ziet het niet, maar de YouTube-kijker wel, 2 problemen van jou hier voor ons. Jouw laatste probleem dateert weer van een aantal jaren terug. Ja, ik maak eigenlijk heel sporadisch problemen. Meestal als ik voor mijn eigen damrubriek iets over problemen wil schrijven. En heel eerlijk, de laatste rubriek in het Fries Dagblad van het jaar is normaal gesproken de probleemrubriek. Hè, dat je wat opgaven geeft waar later en waar op ingeschreven kan worden. En dan worden er kleine prijsjes verloot. En meestal voor die rubriek probeer ik dan specifiek een probleem te maken. Die rubriek is afgelopen jaar niet doorgegaan vanwege de wisselingen bij het Fries Dagblad. En dan kom ik er ook eigenlijk niet aan toe. Ik heb gewoon te veel dingen op het bordje liggen. Dus dan geniet ik van de problemen die door andere fanatieke problemisten gemaakt worden. Oké. Ja, als ik een beetje afgeleid klink, dat komt omdat één probleem wat voor mij staat, die heb ik nog niet opgelost. Dus ik zit daar nog steeds een beetje naar te kijken. Je hebt toch wel de eerste zet van de forsing, toch? Of Ja, niet? dat wel, ja. Ja. We gaan zo even een beetje inzoomen op al die veelzijdige aspecten van jouw dammer zijn. En dan beginnen we bij het wedstrijddammen. Friso noemde het net al, een mooie 4e plaats 2022 in Wageningen op het NK. Was dat voor jou ook, voelde dat voor jou ook zo? Ja, dat was natuurlijk een hele mooie 4e plek. Vooral ook als je kijkt hoe ik dat toernooi inging. Ik was zelfs in dat toernooi nog gewoon aan het werk voor mijn baas. Dus ideale voorbereiding kon je niet over spreken. Als je dan weet dat de top van Nederland daar aanwezig is, dat er spelers zijn die gewoon dagelijks met dammen bezig kunnen zijn, dan is een 4e plek natuurlijk gigantisch goed. Mm-hmm. Dus op dat optiek voelt het ook heel goed. Denk ik dat ik daar ook de juiste keuzes in speelplan heb gemaakt. Ja. Om dat te realiseren. Want in de voorbereiding lag het niet. Dus het is vooral in het toernooi zelf tot stand gekomen. Is dat ook iets waar je sowieso baat bij hebt? Het speelplan is gewoon belangrijk. En vooral op zo'n sterk toernooi. Mm-hmm. Ja, dan moet je goed kijken wat je wel en niet wil doen. Nee, je moet ook vooral goed weten wat je tegenstanders willen gaan doen. Uh-huh. En in Wageningen had ik echt zo'n gedachte dat iedereen eigenlijk wel graag wil aanvallen tegen mij. Omdat ik natuurlijk graag omsingel. Dat is natuurlijk een kenmerk wat wijd bekend is gezien toernooibase alle partijen natuurlijk laat zien die je gespeeld hebt. En ik heb eigenlijk tegen heel veel spelers heb ik gewoon gezorgd dat ze die aanvallen niet kregen. Mm-hmm. Dus ik ben iets anders gaan spelen dan dat ik vaak doe. En dat wierp zijn vrucht af. Ja. Omdat het gewoon, dan moesten we gewoon weer bij de rekenen. Omdat de voorbereiding natuurlijk van tafel was. Ja, en nu heb je onlangs de halve finales gespeeld. Je zou zeggen, verander de formule niet. Maar het is nu niet gelukt om je te plaatsen. Nee, de halve finales zijn natuurlijk een ware slijtageslag. 3 maal 2 partijen op een dag, dat wil ik niemand aandoen, zeg maar. Maar goed, het hoort bij de halve finales. Maakt de halve finales ook speciaal. Maar goed, je moet er volle focus op hebben. En dat had ik niet. Mm-hmm. En dan word je op een gegeven moment gewoon afgestraft. Hè. Dus ik was er op zich gewoon goed onderweg. Mm-hmm. Maar ja, als je dan op een gegeven moment een partij speelt tegen medekans hebben, Wouter Ludwig in dit geval. En dan moet je gewoon goed wezen.
En dan moet je op een gegeven moment ook kiezen als je gewoon niet helemaal goed voelt om af te haken en te zeggen de 2 weken later is de volgende ronde. En dat is wel goed. En dat deed ik niet. En dan kom je van de koude kermis thuis. En is dat achteraf dat je dan zegt, ik voelde dat en ik had toen af moeten haken? Of voel je dat ook tijdens de partij? Dat je denkt, wacht even, nu... Nou ja, ik voelde eigenlijk wel tijdens de partij dat geen slimme keuze was om even een mooie set te doen. Dat leek optisch heel mooi. En toen begonnen de problemen. Ja, precies. Ik dacht dat alleen Dick dat had. Gebeurt op elk niveau, hoor. We moeten het toch even hebben over jouw speelstijl, Jan. Want je hebt een hele spectaculaire stijl. Je wordt ook wel eens hier en daar Kamikaze Jan genoemd, las ik. Vind je dat een geuzennaam of doet dat geen recht aan jou? Ik heb er niet zoveel moeite mee. Vooral gezien wanneer en in welke tijd dat geïntroduceerd werd. Ja. Ik las ook in een interview ergens dat jij zei, ik wil mijn tegenstander meenemen het wespennest in. En wat bedoel je daarmee? Ja, nee, dat is wat ik standaard probeer. Hè. Dus even heel simpel bij het begin. Ik ben gewoon een dammer die opgevoed is met het klassieke spel. Dus als je even heel ver inzoomt, in mijn jeugdtijd kregen we op een gegeven moment nationale training. Ik refereerde er al even aan. En op een gegeven moment hadden we, ik denk bij de pupillen dat het was. En ik kwam er bij die training en we gaan de kelleropening doen. Nou, als ik het goed heb is het de vorige podcast ook heel even over keller gegaan. Ja. Maar goed, ik wist niet eens wat de kelleropening was. Maar dus, ik was gewoon opgevoed klassiek. Dat was het spel. Het was zelfs 33-8 en geen 32-8. Dus heel ouderwets, oud-Hollands klassiek. En dat was het spel. En dan kreeg je de kelleropening en dan gingen ze 10 zetten ver. Zeg maar zonder commentaar. Hè, heel snel aanschuiven. En ik dacht echt, deze stand heb ik nooit, jongens. Wat is dit voor training? Dus ja, kijk, op een gegeven moment ben ik vanuit klassiek. Ik vond dat niet zo leuk meer. En toen ben ik gaan experimenteren wat ik wel leuk vond. En daar is een beetje de speelstijl uit ontstaan om gewoon wat dingen te ondernemen. Hè. Dus ik heb een tijdje korte vleugelopsluitingen gespeeld, lange vleugelopsluitingen gespeeld. Echt van alles en nog wat. En daar is de speelstijl uit ontstaan die er nu is. En dat betekent eigenlijk, in mijn woorden, dat je maakt het heel spannend. Een beetje ongebruikelijke standen en je vertrouwt dan op jouw rekenkracht en jouw combinatievermogen. Ja, dat is het eigenlijk in de basic, ja. Ja. Dus ik vertrouw erop dat, kijk, ik ken de theorie niet. Maar als mijn tegenstander ook uit de theorie is, dan zijn we weer beide aan het rekenen. Ja, en dat levert ook prachtige partijen op soms. Ik kan me herinneren, als jij tegen Ron Heuser speelt, dan is het altijd spektakel. Maar ook de laatste competitieronde speelde je tegen Gep Leeflang. Ik weet niet, heeft hij psychische steun gehad na afloop? Want ik kan me toch voorstellen dat hij enigszins chagrijnig naar huis ging. Ja, ik denk dat hij je nu bedankt voor het weer oprakelen van de problematiek. Nee, ik denk niet dat hij heel blij was ermee. Maar hoe zit jij dan zelf achter de borden? Denk je dan van, yes, ik heb gewoon een spannende stand en ik ga hem eruit rekenen? Of denk je ook op zo'n moment van, oeps, dit gaat wel heel ver, Jan? Nou ja, ik had alvast voorbereid wie de schuld kreeg, laten we het zo zeggen. Nee, dat was, afgelopen seizoen speelden we natuurlijk met Jitse Slump bij Witte van Moord. En Jitse Slump, dat is zeg maar de teamcaptain geworden en die geeft ook instructies voor de wedstrijden en zo. En Jitse zei, Gep Leeflang, die kun je wel zeg maar een moeras in meenemen. En dat hoeft ook niet 100% correct. Hè. Je moet gewoon wat op het bord krijgen en dan heb je goede kansen. En toen refereerde hij aan Gandwar. En Gandwar had afgelopen seizoen dus ook verloren gestaan tegen Gep Leeflang. Oké. En Gep Leeflang maakte het niet af. En dus ik had het excuus alvast verzonnen. Ja. Dus toen ik na die tijd commentaren kreeg, toen zei ik, Jitse, dit lag aan jou. Dus Jitse die nam zich al voor om nooit meer dat soort dingen te gaan zeggen. Maar nee, natuurlijk, kijk, als je die partij speelt en je kijkt ook op de andere borden natuurlijk, dan maak je je wel ernstig zorgen over het resultaat van het team. Ja. Want dat zag er niet goed uit.
Nou ja, toch heel wel spektakel. En precies. het enige wat je dan probeert is een ontsnappingsroute vinden. En ja, die vond ik in een dam. En ik hoopte dan maar dat ik nog wat kansjes had op een puntje voor het team. Ja. En dus, in partijen kun je toeslaan met combinaties. Je componeert problemen met mooie slagwisselingen. Waar komt er combinatietalent vandaan? Is dat iets wat je altijd al had? Of heb je dat geoefend? Of komt het omdat je anders naar een stelling kijkt? Ja, ik heb denk ik gewoon veel aanleg ervoor. Dus het was zeg maar mijn talent in de jeugd. Dus het nadeel was natuurlijk dat ik het te ver doorvoerde. Dus ik ging alleen maar op zo'n setje spelen en dan 20 zetten lang als het kon. Ja, dat setje hadden ze dan gezien. Daar liepen ze niet in. Dus dat ging positioneel niet altijd goed. Maar ja, combinaties vond ik gewoon mega leuk. Dus daar ga je dan mee aan de slag. En ik had natuurlijk ook een speler op die club die dat ook heel leuk vond om combinaties. Dus dan ben je daar ook wat in aan het verdiepen van hoe werkt dat allemaal. En dan heb je het over... Gerben de Wit. Ah, ja. De 31-7 opening en dat zet je naar 5. Juist. Ja, precies. En ben je zelf ook wel een slachtoffer geworden van de combinatie dan? Ja, nou ja, wel van die Haarlemmer, zoals ik al zei. Wel vaak genoeg dat je slachtoffer wordt van een combinatie. En dat is vooral dat je niet scherp bent. Nou ja, je weet dat ik liet bij het eten even een leuk setje zien. Wat Gerlof Kolk nog tegen mij uithaalde op het Fries kampioenschap Sneldammen. Ja. Dus ja, het gebeurt geregeld dat ik ook zelf gewoon in een setje loop. En dan, ja, meestal is dat gewoon omdat je bezig bent met je eigen kansen. Of omdat je een stelling moet verdedigen en je ziet niet het tegenweer. En je noemde net even Gerben de Wit als clubgenoot. Dat is bij Ureterp. Ja. Vorige keer in de podcast met Martijn. Toen ging het even over dat Martijn ooit bij de jeugd derde was geworden op een toernooi achter Jannes Kromhout. En de nummer 1 was toen Wopke de Vries. Ja, en toen zeiden wij van, of toen vroegen we Wopke, dampt hij nog? En toen dacht Martijn dat hij al best lang geleden gestopt was. Maar op toernooibeest staat volgens mij, we hebben nog even nagekeken, een uitslag van hem nog voor corona net, zeg maar. Dus. Ja, hij heeft volgens mij ook nog een keer Sneldammen meegespeeld bij Damclub Ureterp. Dus hij zat bij Damclub Drachten, is gefuseerd met Ureterp. En hij heeft toen ook nog meegespeeld op een keer Sneldam toernooitje. Ja. Dus volgens mij zit hij nog steeds in de damcontacten. En wij hopen dat als zijn studie afgerond is, dat hij gewoon weer komt dammen. Ja, precies. Ja, dat zou mooi zijn. Ja, heel goed. Dat studeren altijd. Ja. Jan, je bent ook bestuurder van de KNB. Je bent zelfs penningmeester. En die rol van penningmeester, dat heeft misschien wel te maken met jouw opleiding en het werk wat je doet. Kan ik me zo maar voorstellen. Ja, dat klopt. Want je bent? Ik ben controller. Dus ik ben tijdens de opname van deze podcast between jobs. Dus officieel ben ik morgen werkloos. Maar aankomende maandag begin ik op mijn nieuwe baan. Ja, en controle, dat betekent dat je het geld van een bedrijf in de gaten houdt, alle uitgaven, inkomsten. Ja, dus wat ik vanaf maandag ga doen ligt meer in kostprijsberekeningen, efficiencies, dat soort dingen. En dat heeft natuurlijk altijd met de financiën van de onderneming te maken. Ja. En het bestuur van de KNB, ik kan me eigenlijk geen voorstelling van maken, maar wat doen jullie, hoe doen jullie dat? Komen jullie iedere week online bij elkaar of hoe werkt dat? Ja, het is maandelijks hebben we een vergadering. Dus dat is een beetje de structuur en tussentijds natuurlijk contact via mail of via app. En als er hoognodige dingen zijn, dan worden er ook tussentijds natuurlijk besluiten gemaakt. Maar in principe is het maandelijks en dan is het online. Want ja, we komen uit alle windstreken van Nederland, dus fysiek vergaderen vergt wat aanpassingen. We doen het wel als het nodig is, hè, dus we kijken ook gewoon wel dat we een paar keer in het jaar fysiek bij elkaar komen. Maar dat is besturen en daar moeten af en toe harde noten gekraakt worden natuurlijk. En daarnaast hebben we natuurlijk sowieso 2 bondsraadsvergaderingen in een jaar, waar we dus, de bondsraad is eigenlijk onze algemene ledenvergadering. Ja. En daar moeten beleid van de KNB beoordelen. Dat we op de goede weg zitten. Die kunnen inbreng geven van wat we anders moeten doen en op die manier werkt dat. Ja, dat kost best wel wat tijd zo te horen. Het is heel goed dat jullie dat doen, want ik
kan me ook voorstellen dat je in die tijd lekker een partijtje gaat dammen. Ja, dus dat is zeker ook leuker. Dat gewoon het dammen als je een leuk partijtje speelt. Maar goed, het besturen moet ook gebeuren. Ja. En zo ben ik ook penningmeester geworden. En op een gegeven moment werd ik gevraagd als ik penningmeester wou worden. En eigenlijk was daarbij de opmerking van ze hadden al zoveel mensen gevraagd. En iedereen weigerde. Dus als ik dat dan misschien niet wou worden. Toen heb ik mij dus opgeofferd voor de rest van Dammend Nederland om penningmeester te worden. Zoiets, zeg maar. Kijk, wij zijn namens alle dammers in Nederland zijn we je heel erg dankbaar, Jan. Ja, zeer dankbaar, zeer dankbaar. En dat roept wel meteen ook de vraag op natuurlijk, hoe staat de KNDB er financieel voor? Ja, de financiën van de KNDB zien er op zich heel goed uit. Dus financieel hebben we weinig problemen. En we hebben natuurlijk wel de kentering in ledenaantal die zorgt dat de inkomsten wel wat onder druk staan. Maar goed, daar zijn we hopelijk hard mee aan het werk met z'n allen om dat om te draaien. Maar op zich, financieel zijn er weinig problemen. Mm-hmm. En als je kijkt naar de begroting en zo, wat zijn dan de ambities van de KNDB? Ja, de ambities van de KNDB liggen natuurlijk in ledenwinst. Hè. Dus er wordt vooral op breedte sport ingezet. En dan kijken we toch voornamelijk nog steeds naar jeugd. Ja, we zijn natuurlijk volop in contact ook met het NOC-NSF. En die hebben ook allerlei subsidies om je sportbond te versterken. En daar zijn we dan ook mee bezig. Proberen we dus ook via de stichtingen, via Fitte Brein als stichting, om ook op andere categorieën dan alleen jeugd actie te ondernemen. Mm-hmm. En die categorieën, want de volgende podcast die we willen opnemen, die willen we bij het NK Dames opnemen. Ja, dus de categorie vrouwendammen is dan makkelijk gemaakt. Hè? Dus we zetten in op meisjestalenten, maar ook vooral op meisjes in het algemeen. Dus als je gewoon naar de samenstelling van het ledenaantal van de KNDB kijkt, dan zie je dat het percentage vrouwen gewoon te laag ligt. En daar zijn we druk mee bezig om dat percentage omhoog te halen. En dat doen we dan vooral ook door droomdamsters. Hè. Die hebben daar een actieve rol in. Ja. Maar ook de KNDB zelf probeert gelden vrij te maken voor het meisjesdammen. En dat zit hem dan ook vooral in dat we kijken of we ook topsport voor vrouwen kunnen krijgen. Hè. Dus we moeten vanaf 2025 weer een nieuwe topsportcyclus. Je hebt de keuze natuurlijk. Maar goed, we willen dat graag, want de topsport biedt een meerwaarde aan de damsport in zijn algemeen. En ja, dan willen we ook graag dat dat voor meisjes beschikbaar is. Dus we willen graag een open categorie, waar we nu alleen mannen topsport hebben. Ja. Mm-hmm. Wat nogal voor ongelijkheid zorgt. Ja, dan komen we gelijk bij een luisteraarsvraag. Die rubriek hebben we eigenlijk later in de uitzending, maar eentje kunnen we wel doen. Daan van Os, altijd pleitbezorger voor het damesdammen en kritisch volgen. Die vraagt zich af, waarom is er geen aparte post voor damesdammen op de KNDB-begroting? Ja, er zitten diverse posten natuurlijk in de begroting die gericht zijn op vrouwendammen. Eén daarvan die staat onder diversiteit. Dat is natuurlijk een populair woord in deze tijd. En komt gewoon letterlijk uit de sponsorovereenkomsten die de KNDB heeft. Hè. Dus we hebben natuurlijk Team NL sponsors. En die zeggen ook van één ding is dat je aandacht aan ons geeft. Hè, dat er ergens reclame is van ons op toernooien. Maar een andere ding is ook gewoon diversiteit. En als we kijken naar de KNDB als bond, dan is diversiteit heel simpel. De man-vrouw verhouding is gewoon niet zoals je die wil. Ja. Dus dat is één positie die op de plan staat. Of op de begroting staat. En de andere positie zit natuurlijk in het Nederlands kampioenschap voor vrouwen. Waar de KNDB gewoon een bedrag voor de organisatie beschikbaar stelt. Om het Nederlands kampioenschap vrouwen mee te organiseren. En daarnaast heb je natuurlijk ook nog posten in de NK-meisjes. Dus er staan diverse posten in de cijfers van de KNDB die met vrouwendammen te maken hebben. En daarnaast heb je natuurlijk droomdamsters als apart kanaal wat zich daarvoor inzet. Ja, zeker. We gaan even naar jouw andere belangrijke rol, namelijk als organisator van het Nederlands kampioenschap. Afgelopen jaar in Drachten, dit najaar geloof ik weer in Drachten.
En volgens mij komen er nog meer in Friesland met onder andere jou in het organisatiecomité, toch? Waar zal ik even beginnen? Dus vorig jaar was natuurlijk, het was eigenlijk bedoeld als eenmalig actie. Okay. Dus een penningmeester die het Nederlands kampioenschap organiseert is natuurlijk niet de gebruikelijke weg. Het levert wat integriteitsissues op, of hoe je dat wil noemen. Hè? Want aan de ene kant beheer je de financiën. Aan de andere kant loop je als toernooidirecteur loop je uit te geven. Mm-hmm. Dus dat levert wat interne conflicten op in je rolverdeling. Dus dat was ook niet de bedoeling om dat meermaals te doen. Maar vorig jaar, er had zich geen organisatie aangeboden. Toen heb ik gezegd, dan wil ik de handschoen wel oppakken om het in Friesland te organiseren. Dus die handschoen heb ik opgepakt op mijn eigen manier. En volgens mij is dat een best succes geworden. Dus volgens mij was het goed volgbaar door heel Nederland heen. We hadden natuurlijk prachtige analyses van Harm Wiersma. En bovenal, we hadden natuurlijk veel strijd op het dambord door de deelnemers zelf. Dus veel positieve reacties. En onder het toernooi de positieve reactie van de sponsor dat hij wel door wou. En dat is natuurlijk bijzonder. Ik bedoel, het toernooi was nog een aantal dagen onderweg. Dat was nog lang niet richting het einde. En toen was de sponsor al overtuigd dat het nog wel vaker mocht. Ja. Dus dat is best bijzonder. En voor de KNDB was het ook wel heel welkom, moet ik eerlijk zeggen. Dus de organisatie van het NK baarde wel wat zorgen. Ja. Dus als je het even in perspectief plaatst, is het Nederlands kampioenschap, denk ik, qua prijs het duurste kampioenschap na het wereldkampioenschap. Maar dus duurder dan een Europees kampioenschap. En dat zegt eigenlijk alles over welke status wij als KNDB meegeven aan het kampioenschap. Maar dat zegt ook wel welke organisatorische moeite er ligt om dat allemaal voor elkaar te krijgen. Ja. En die sponsor, dan moeten we ook die sponsor natuurlijk de credits geven. Welke sponsor is dat? Ja, dat is Pieter Kooi van Kooi Camerabewaking. In Drachten hebben zij een hoofdkantoor. Heel mooi. En komend jaar hebben jullie Auke Scholma een sponsorplek gegeven. Waarom? Ja, dat is een goede vraag natuurlijk. Hij komt uit die regio. Dus hij is grootgebracht in Opeinde in Smallingenland. En heeft ook zijn stappen gemaakt bij Damclub Drachten toen de tijd. Oh, oké. Dus hij heeft gewoon een directe link met de plek waar het georganiseerd wordt. Dat is natuurlijk mooi. Als je naar een sponsorplek kijkt, kijk je ook naar de waarde van de media. Dat vinden we heel belangrijk. Dat hebben we vorig jaar ook gedaan met Gabriel Herema, die de sponsorplek kreeg. En dat is nu ook met Auke Scholma. En Auke Scholma vertegenwoordigt gewoon mediawaarde in Friesland en ook in Groningen, waar hij natuurlijk zelf ook gewoon voor de plaatselijke krant schrijft. Hè. Dus hij heeft daar ook natuurlijk nog een Dam-rubriek in het Dagblad van het Noorden en in de Leeuwarden Courant. Ja. En de aankondiging dat hij de sponsorplek heeft gekregen is daar ook gepubliceerd in de kranten. Dus daar heeft hij al de eerste waarde opgehaald. Dus dat is positief. En het is natuurlijk gewoon een geweldige speler. Nederlands kampioen in het verleden geweest. Dus past goed in het deelnemersveld. Zeker. Spectaculaire speler ook. En hij noemde het een oeuvreprijs eigenlijk voor zichzelf. Ik kan hem heel goed voorstellen. Hebben jullie Harm Wiersma nog gepolst als grootste Friese dammer ooit? Nee, wij hebben Harm Wiersma niet gepolst om mee te doen. Okay. Nee, wij willen hem graag weer voor de analyses hebben. Ja. Okay. En daarna gaan jullie volgens mij nog een derde en een vierde jaar in Friesland doen. En dan wil je ook naar Leeuwarden. En tijdens het eten hebben we volgens mij afgesproken dat, aangezien ik in Leeuwarden ben geboren, dat ik dan de sponsorplek krijg, toch? We hebben het gehad over Leeuwarden, maar ik ga me geen woorden in de mond laten leggen. Er is een organisatiecomité wat natuurlijk de sponsorplek bepaalt. Maar goed, je maakt wel kans gezien je uit Leeuwarden komt, Friso. Dus je weet maar nooit. Ik zit hier gewoon met 2 Friezen aan tafel. We gaan even kijken. Je zei het al over het NK, waar Harm dus de demonstraties gaf en waar je zegt, er werd mooi gestreden. Wat is jou van dit afgelopen NK het meest bijgebleven als het gaat om een partij of een prestatie van een speler? Nou, laat ik heel eerlijk zeggen, wat mij bij is gebleven. Als je organisator bent, krijg je niks mee van de partijen.
Maar de mooiste partij was natuurlijk veruit die van Jitse Slump en Wouter Sipma. Dat is toevallig dan ook een van de partijen waar ik nog wel wat van meegekregen heb. Maar dat viel mij op. Ik dacht, dan ga ik eens even lekker Harm Biersma luisteren. En dan ga ik eens even wat opsteken over het damspel. Ja. Het waren sporadische momenten dat ik wat van het dammen heb meegekregen. Dan werd je weer gebeld door een radiostation. Dan moest je dit regelen, dan moest je dat regelen. Op een gegeven moment moest een medewerker van het Van der Valk... die heeft volgens mij de hele supermarkt leeggekocht voor bananen. Want ze hadden bananentekort. Dus ja, er gebeurt van alles op zo'n toernooi... waar je dan achteraan moet. En bezig met de dampartijen en het volgen daarvan... Aha. Maar goed, daar weet jij alles van als organisator natuurlijk. Nou ja, je kunt wel af en toe eens wat kijken, maar inderdaad, ik kan me er wat bij voorstellen. En als je nou naar het volgende NK kijkt, we weten nu wie er meedoen. Op wie moeten we gaan letten? Nou ja, het is natuurlijk de laatste jaren Jan Groenendijk tegen Alexander Baljakin. Maar ja, dit jaar hebben we natuurlijk een bijzonder deelnemersveld. Want we hebben de zesvoudig wereldkampioen, als ik het goed heb. Alexander Schwarzman die deelneemt. Dus ja, dan ben je wel heel benieuwd als die zich kan mengen in die strijd voor de Nederlandse titel met Groenendijk en Baljakin. Mm-hmm. Ja. En natuurlijk blijven er altijd de andere spelers van Team NL. Het blijft altijd in de gaten houden dat Martijn van IJzendoorn ooit +7 of zo haalde op het Nederlands kampioenschap in de werk. Ja. En je vraagt je toch af wanneer dat weer gaat gebeuren, dat hij zo hard toeslaat. Ja, precies. Ja. En je zei net ook al even iets over die integriteitskwestie. Of hoe noem je het nou? Nee, integriteit. Ja, want blijf je dat nou ook organiseren? Of dat is dus heel erg de vraag. Hè. Kijk, de wens is nog steeds van mezelf uit dat ik ook meespeel. Hè. Dus ook dit jaar heb ik gewoon halve finales gespeeld natuurlijk. Ja. En als ik mee ga spelen, dan ben ik natuurlijk geen organisator. Want dat kan ik niet combineren. Ja. Maar als er nou iemand met organisatietalent die toevallig ook in Friesland geboren is, als die bereid gevonden kan worden om het over te nemen. Nee, sorry. Nee hoor, aan die podcast hebben we al genoeg. Misschien Jan, voordat we naar de volgende rubriek gaan, kun je nog een klein tipje van de sluier oplichten als het gaat om een WK-match? Want daar zijn we ook benieuwd naar. Gaat dat lukken in Nederland? Een match tussen Groenendijk en Anikeev en misschien ook nog wel Katchenko, Matrisko. Nou, dat is natuurlijk een hot topic en ik denk dat er weinig over bekend is hoe het ervoor staat. Nee, één ding is duidelijk, hè, de match gaat niet plaatsvinden in de Oekraïne. Ik denk dat iedereen dat ook kan noteren van tevoren. Ja. En er zijn vergaande ontwikkelingen om de match in Nederland te houden. Dus ja, de hoop is dat het helemaal rondkomt. Dat zowel de mannenmatch als de vrouwenmatch tegelijk gehouden kunnen worden in Nederland. Het zal een best wel grote operatie zijn. Maar ja, er liggen wel echt hele mooie plannen om er een fantastisch toernooi van te maken. En de final fee-out moet nog wel gegeven worden. Dus dat ligt allemaal nog. Maar er liggen hele mooie plannen om de damsport op een fraaie manier te promoten. Kijk, nou, daar gaan we naar uitkijken en daar zullen we de komende maanden hopelijk meer over horen. We gaan naar de rubriek. Dampraat gaat bellen. Hoe is het met? Ja, we bellen met internationaal grootmeester Jeroen van der Akker. We bellen niet, we doen het via Teams. En dat is omdat Jeroen tegenwoordig in de Verenigde Staten woont. En daar is Jeroen. Hallo Jeroen van der Akker, welkom in de show. Hallo heren. Goed je te horen. We zien je trouwens ook via Teams. Volgens mij ben jij in 2014 of 2015 verhuisd naar de Verenigde Staten. Klopt dat? Ja, dat klopt. Dat was eind 2014. Dus dat is inmiddels al bijna 10 jaar geleden. Ja. En de grote vraag, in ieder geval voor denk ik veel dammers, is waarom eigenlijk? Wat doe je in Amerika? Wat is er te vinden aan de andere kant van de oceaan? Toen ik in 2014 verhuisde, toen ben ik ook met mijn gezin verhuisd. En toen waren we aanvankelijk van plan om voor een jaar of 2 te gaan. En dat was eigenlijk om gewoon een keer op een andere plek te wonen en een andere keer op een andere plek te werken. Maar ja, de tijd vliegt voorbij en ondertussen is het al 10 jaar. We wonen in Californië, dus aan de westkust van Amerika. In wat ze Silicon Valley noemen. Dus het is eigenlijk een beetje het gebied net ten zuiden van San Francisco.
Dat klinkt goed, klinkt mooi. En ja, 2 jaar, dat is inmiddels 10 jaar geworden. Maar, en wat doe je daar? Vast niet dammen. Nee, er wordt niet veel gedampt hier. Ik werk bij een bedrijf dat DNA-testen doet. Dus eigenlijk wat wij doen is dat iemand een beetje van zijn bloed afgeeft of een beetje speeksel. En dan analyseren wij het DNA daarin. En dan kijken we of iemand bijvoorbeeld een hoger risico heeft om bepaalde soorten van kanker te ontwikkelen of een hartritmestoornis. En dat rapporteren wij dan terug. En eigenlijk is het hogere doel daarbij om te bepalen van welk individu in de bevolking zou je nou meer in de gaten moeten houden als het aankomt op screening bijvoorbeeld. Dus ja, hoe kun je dan ook je gezondheidszorg efficiënter indelen? Oké, dus je zit in de medische hoek, mag ik dan zo zeggen? Of echt Ja, onderzoekskant? het is een medische toepassing, maar wat ik doe is eigenlijk het managen van het team dat de bioinformatica doet. En dat is eigenlijk een moeilijk woord om te zeggen dat wij heel veel data analyseren. En dan uiteindelijk komt daar dan 1 of 2 zinnetjes op een rapport. Om duidelijk te maken, oké, wat is nou echt de impact voor het individu, zeg maar. Wat is er anders in jouw DNA? En hoe verandert daardoor jouw risico? Oké. En even voor ons beeld, jij bent daar naartoe gegaan met je gezin, je woont daar met vrouw en kind. Ja, toen ik hier naartoe ging, toen hadden mijn vrouw en ik 1 dochter. Die was toen ongeveer 1,5. En nu hebben we 2 dochters. Dus de 2 dochters hier geboren. Ze zijn ondertussen 7 en 11. Wauw. Kijk, gaan we even naar Damme. Jouw laatste partij die officieel in ieder geval in toernooibeest staat. Heb je enig idee tegen wie dat was? De laatste partij. Nee, dat zou ik echt niet meer weten. Ik weet wel dat de laatste partij moet een van de competitiewedstrijden geweest zijn. Want ik heb toen dat seizoen nog een paar wedstrijden in de competitie meegedaan. Met Culemborg. Maar ik zou niet meer weten tegen wie dat was. Volgens toernooibeest is dat tegen Pepijn van der Brink van Hussen geweest. Speelde Oké. je remise. Remise, oké. Nou, misschien heb ik het daarom ook niet actief opgeslagen. Oké. Ja, volg je Damme nu ook nog op afstand? Ja, ik volg het nog zeker op afstand. Toernooibeest check ik wel regelmatig. Vooral als ik weet dat er grote toernooien zijn, dan probeer ik dat wel te volgen. Mhm. Door het tijdverschil is het wel een beetje lastiger, want wij lopen hier 9 uur achter op Nederland. Dus dat betekent eigenlijk dat heel veel van de partijen die gespeeld worden, die kan ik niet echt live volgen. Mhm. Ja. Een enkele keer als er een late middagronde is, maar ja, dan is dat ook wel echt tijdens mijn werktijd. Dus meestal speel ik meer zo in de avonduren, dan check ik zo een paar van die partijtjes. En ik beperk me vaak ook wel tot de winstpartijen. Dat is toch altijd het meest trekt. En natuurlijk opvallende uitslagen. Ja, precies. En er zijn ook Pan-Amerikaanse kampioenschappen en zo. Daar zou je aan mee kunnen doen, toch? Daar zou ik misschien wel aan mee kunnen doen. Ik heb daar eigenlijk, ik heb dat nooit echt overwogen. Ik zou niet eens weten waar die gehouden worden. Nou, dat laatste Maar ja, was volgens mij is hij net geweest op de Dominicaanse Republiek. En dan kun je plaatsen voor het wereldkampioenschap. Dat is op zich wel een mooie plek om een keer een toernooi te spelen. Maar ja, op dit moment zou ik niet weten wat ik op een WK te zoeken heb. Mm-hmm. Nee, geen aandrang daartoe. Ja, want, Nou ja, het is natuurlijk ook een beetje... Ik heb wel op hoog niveau gespeeld. Want ik heb zelfs ook niet een WK gespeeld in 2007 en 10 keer NK. Dus ik weet wel een beetje wat er nodig is. Maar ik weet ook wel dat ik behoorlijk fanatiek ben. Dus als ik nu naar een WK zou gaan dan... met zo'n roestig ritme. Ja, ik kan zelfs niet meer op datzelfde niveau presteren nu. Mm-hmm. Dus dat zou denk ik een heel frustrerende ervaring worden. Ja, precies. Je gaat niet als damtoerist. Nee. Want ik heb hier een lijstje. En je noemde inderdaad al het WK 2007. Toen werd je 12e, volgens ons huiswerk goed hebben gedaan. 12e van de wereld. Je hebt op internationale kampioenschappen, ook bij de jeugd, allemaal titels gehaald. Vele NK's gespeeld. Een keer 2e geworden van Nederland. En Nederlands kampioen Blitz geweest. Als je dat allemaal zo ziet of hoort, waar ben je zelf het meest trots op? Nou, dat is een goede vraag. Ik denk als ik mensen
die ik net leer kennen uitleg over dammen, dan vaak komt toch mijn wereldtitel bij de jeugd als eerste Mhm. ter sprake. Want de wereldtitels zijn natuurlijk het meest aansprekend. Ik heb ook 2 keer het wereldrecord klok simultaan gehaald. Oké. Dus dat is ook wel iets dat, dat makkelijk uit te leggen is aan mensen dat dat iets bijzonders is. Ja. Dus dat vind ik ook wel een mooie. En natuurlijk, überhaupt dat je een WK gehaald hebt, dat is wel echt... Ja. Mhm. En gaat het dan om, zoals het WK bij de jeugd, gaat het dan om het feit dat je die titel hebt gehaald? Of was dat ook iets speciaals? Ja, klopt. Ja, WK-aspiranten was dat in 95. Ja. En dat was toch, volgens mij, als ik het goed herinner, eindigde je gelijk met een Rus. En heb je daarna een herkamp gespeeld die je gewonnen hebt. Ja, dat? klopt. Dat was met Vladimir Simonov. En ja, dat was toen, WK was altijd zo in december de kerstperiode. En toen een paar maanden later hebben we nog een herkamp gespeeld. En volgens mij waren dat eerst 6 partijen en toen was het 6-6. Ik dacht dat we allebei 1 keer wonnen. En toen nog 2 rapid partijen en die won ik allebei. Ik weet nog wel dat een van die partijen, dat was zo in de 2028, 2025 opening met een lang voorbereide variant. Ja. Dat was ook wel echt, die partij die had ik nog lang kunnen naspelen. Inmiddels niet meer, maar dat was ik wel zeker trots op. Dat was toch met die, Rink en ik hadden het hier van tevoren over nog, was dat niet die wedstrijd tegen Simonov inderdaad, met 47-41, hè, dat nieuwtje in de opening. Ja. Nou, dan moet de luisteraar maar opzoeken, maar dat beroemd fragment inderdaad door jou voor het eerst in de praktijk gebracht. Ja, het is natuurlijk voor de podcastluisteraars die geen beeld zien. En wij zien jou natuurlijk, omdat we via Teams bellen, zien we je ook. Ik heb ook het idee dat je echt ook helemaal begint te lachen en begint te stralen als je daarover vertelt. Ja, als ik daar aan terugdenk, dat is wel echt mooi. Ja. Ik heb wel veel mooie herinneringen aan de Dammen, zowel aan zulke wedstrijden. Wat natuurlijk gewoon een beetje je technische hoogtepunten zijn, maar ook wel aan bijvoorbeeld teamwedstrijden. Mhm. En zeker met de Culemborgse jongens, dat we een paar keer landskampioen zijn geworden, maar ook dat we zo, je had toen nog de Europa Cup toernooien. Oh ja. Dat we zo een paar keer naar Polen en naar Rusland zijn gegaan, 1 keer naar Ufa, waar we toen met de Culemborgse viertal tweede werden en een hele hoop Wit-Russische sterke teams achter ons lieten. Ja. Nou, dat zijn mooie reisjes. Sint-Petersburg ook, ja. Ja, dat ben je goede herinneringen aan het maken. En is dat, want je hebt in Amerika een nieuw leven opgebouwd, maar je laat toch een deeltje van je leven, of een deel, dammen, laat je dan achterwege. Heeft dat nog gezorgd voor twijfel, of vind je dat ook jammer, of heb je zoiets van, ik mis het niet, dat is een mooi gedeelte geweest, is achter de rug? Nou ja, je kunt natuurlijk niet alles doen in het leven. Op een gegeven moment moet je een beetje zo keuzes maken. En als je naar Amerika wil, dan weet je wel dat het dammen, in ieder geval 10 bij 10, dat zit er dan niet meer in. Ik vind dat niet echt een probleem. Ik doe nu gewoon andere dingen. En wie weet komt het ooit weer. Ja. En je dochters, weten die iets van dammen? Kunnen die het? Nou, zij weten wel dat ik vroeger fanatiek gedamd heb. En ik heb ze allebei wel een beetje dammen geleerd. Dus ze kennen de regels wel. Ik heb vorig jaar ook een keer bij mijn jongste dochter op school een soort clinic gegeven. Gewoon bij hun in de klas. Dus ze waren toen allemaal een jaar of 6. En toen heb ik ze een beetje uitgelegd over de regels van het dammen. Maar ook hoe dammen gespeeld wordt in verschillende landen. Zo bijvoorbeeld hoe het Amerikaanse checkers en dan in Nederland en ook in Canada met het grotere veld. En natuurlijk dan zelf dammen. Dus al een aantal verschillende damborden her en der vandaan getrokken. En dan is het wel mooi om te zien dat die kinderen allemaal super fanatiek zijn. En iedereen vond het leuk. En een paar die bleven echt nog flink lang doorgaan. Ook toen ik al lang klaar was. Ja. Mijn dochters die zijn niet zo fanatiek erin. Maar de jongste vooral, die vraagt me nog wel eens om een potje te spelen. Ja. Nou, je hebt natuurlijk een denksportdocent in de familie. Ja, klopt. Ja. Dus, we hebben in de uitzending Jan van Dijk. Hij is organisator voor een NK, van het laatste NK. Je hebt zelf heel veel NK's gespeeld. Heb je, als het om een NK gaat, bijzondere herinneringen? NK's waren altijd een beetje haat-liefde bij mij. Want ik heb vaak meegedaan, 10 keer meegedaan. En dat is eigenlijk gewoon dat ik me bijna altijd plaatste. Ik ging vaak wel terug naar de halve finale. Maar op de een of andere manier lukte het altijd wel goed.
Maar op het NK dan was het altijd een beetje wisselvallig. En nou ja, mijn resultaten waren ook niet altijd zo goed als ik zelf hoopte. Dus ik was een keer tweede, derde geloof ik. En dat was ook het jaar dat ik naar het WK ging. Mhm. Dus nou, dat is waarschijnlijk wel het hoogtepunt op mijn NK. Maar ik kan me nog wel herinneren het NK in Heer-Hugo-Waard. Dat is denk ik mijn laatste NK geweest. Waar ik wel echt een goede start had. En toen stond ik zo na 5, 6 ronden op +2, +3. Terwijl ik juist al een aantal sterke tegenstanders had gehad. En nou ja, nog een aantal van de jongens die lage ratings hadden nog kreeg. En toen liet ik het tegen juist die jongens helemaal liggen. En ik verloor een paar van die partijen. En dat is een beetje typisch voor mijn NK-prestaties, voor mijn gevoel. De Toch haat-liefde altijd verhouding. Ja, precies. En heb je van het afgelopen NK, dus wat door Jan van Dijk georganiseerd is, heb je daar nog iets van gezien via internet? Ja, ik heb wel wat van die partijen snel nagespeeld, ja. Ik vind het altijd wel leuk. En dan, het is altijd heel makkelijk om als je zo'n partijtje naspeelt en dan te denken van, nou, waarom bega je deze blunder of zo? Of waarom doe je die set? Maar als je zelf achter zo'n bord zit op dat moment, is het toch heel anders. Er was één partij waarbij ik ook echt op het moment dat het gebeurde ook aan jou moest denken eigenlijk. Ik weet niet of je enig idee hebt over welke partij ik het heb. Maar... Nee. Jan van der Star is in jouw voetsporen getreden op het NK. Dat klinkt niet als een goede prestatie. Het had iets met een anti-scoop te maken. Met anti-scoop? Ja. Je hebt toch ooit tegen Baljakin op het NK een anti-scoop... heb ik dat verkeerd herinnerd? Of is dat... Oh, nee, dat zou best kunnen. Ik moet bekennen dat ik niet elke partij meer herinner. Maar nu je het zegt, komt dat vaag een beetje boven. Maar ik zie dat dan. Of er zit iemand aan de andere kant van de oceaan, die heeft hier nu nachtmerries van. Of maar je bent het gewoon helemaal kwijt. Dat is ook wel heel relaxed als je dat gewoon... Ja, misschien wel een andere herinnering. Want eentje die bij mij naar boven kwam als een van de mooiste partijen van Jeroen, is tegen Schwartzman. Misschien komt er... Ja, die weet ik nog wel. Ja, want volgens mij in het Belmont-toernooi, het Gandhi-toernooi, in ieder geval in Amsterdam-Zuidoost. En jij was volgens mij best wel een omsingelaar. Schwartzman natuurlijk helemaal. En ja, in mijn herinnering een prachtige omsingelingspartij waarbij Schwartzman gewoon de af werd gezet. Is dat jouw hoogtepunt? Ja. Nou, dat is wel een van de hoogtepunten, ja. Ik heb die partij van de week zelfs nog even nagespeeld. Want ik wist natuurlijk nog wel dat ik van hem had gewonnen. En dus ik vermoed al een beetje dat we het misschien hierover gingen hebben. Dus ik wilde even weten hoe dat nou ook alweer zat. Maar ja, dat was inderdaad... ik denk dat dat wel een van mijn beste prestaties is. Dat Schwartzman stond natuurlijk echt bekend als de omsingelaar, zeker in die jaren. Ja. En als je dan zijn wapen succesvol tegen hem gebruikt, dat was wel echt magnifiek. Ja. Dat was de laatste ronde van het toernooi en hij stond geloof ik tweede of derde of zo. Dus hij kon het toernooi nog winnen, maar hij moest wel van me winnen. Dus ik weet nog wel dat in het middenspel zagen we allebei wel dat hij... dat hij een wat voorzichtige aanpak kon doen, waarbij hij dan zeker voordeel zou krijgen. Maar ja, hij ging voor de pint, dus hij probeerde zijn aanval door te zetten. En dat was echt wel bijna uit het boekje, ja. Ja, wow. Nou, prachtig. We gaan naar de laatste vraag, Jeroen. En de laatste vraag is natuurlijk een belangrijke. En diverse luisteraars hebben hem al meegegeven. Vraag tot aan Jeroen. Zien we jou ooit weer terug achter het wedstrijddambord? En dit soort mooie partijen spelen? Ik hoop het wel, eerlijk gezegd. Kijk, dat betekent natuurlijk wel dat we weer naar Nederland zouden moeten verhuizen. En ik denk dat dat ooit al gaat gebeuren. Maar we hebben op dit moment geen concrete plannen om terug te gaan. Maar als ik weer in Nederland zou wonen, dan zou ik het wel heel leuk vinden om weer te gaan dammen. En dan denk ik vooral ook een beetje zo aan het teamtoernooien. Mm-hmm. En ook dingen zoals sneldammen bijvoorbeeld. Veel van die eendaagse toernooien, zoals in Wamel was dat, Westerhaar en IJmuiden. Ja. Dat vond ik altijd wel heel leuke toernooien. En natuurlijk NK sneldammen ook. Maar ja, dat soort dingen. Ja. Ik denk vooral dat zijn de dingen die ik mezelf wel snel weer op zie pikken. Zo een NK spelen of zo, dat weet ik niet of ik daar weer aan durf te beginnen. Nee, nou goed. Klinkt goed.
Hey, hartstikke goed. Dankjewel Jeroen dat je even bij ons in de show wilde komen. En tot ooit. We gaan je vast weer ergens een keertje zien. Ergens in de komende decennia. Ja, dat moet zeker lukken. Superleuk dat jullie me hebben uitgenodigd en succes met de podcast. Oké, Dank top. je. Veel succes daar in Silicon Valley. Yes, dankjewel. Ja, we zitten hier nog steeds met Jan van Dijk. Jan, Jeroen die damt dus al een tijdje niet meer. Kun jij je voorstellen dat je 10 jaar van je leven zonder dammen doorbrengt? Nou, ik kan me van alles voorstellen, maar zonder dammen, dat zie ik nog niet direct voor me. Ik denk dat dat het altijd wel een beetje verbonden blijft met wie je bent. Zelfs als je de wedstrijdsport vaarwel zegt, denk ik dat je toch nog wel op internet een keer te vinden bent. Of tijdens een toernooitje. Of op die manier toch verbonden blijft met het damspel. Ja, precies. Ja. We gaan naar de publieksvraag. Dampraat wil het weten. De vraag van een luisteraar. Van wie? Ja, een vraag volgens mij uit Leiden, van Joop Burgerhout. En Joop Burgerhout vraagt zich af, Jan, jij bent als dammer een alles of niks dammer, zo mogen we het wel noemen. Ben jij ook zo als persoon? Nee, dat niet. Maar ik probeer wel ergens voor te gaan. Hè. Dus als ik, zoals met de organisatie van het Nederlands kampioenschap, ja, dan ga ik daar ook vol voor om daar het mooiste van te maken wat in mijn mogelijkheden ligt. Maar het is niet alles of niets. Hè. Dus ik probeer er gewoon het beste van te maken. Ja, ik kom het dan moeilijker rijmen. Dat je bent controller met financiën bezig en dat je dan heel veel risico's neemt, alles of niks. Maar dat... Nee, dat is ook niet het geval. En je zag ook al een reactie voorbij komen daarop, dat mijn baas daarop had gereageerd. Ja. Dus dat is zeker niet het geval. En dat kun je ook niet permitteren in de wereld waarin ik zit. Nee. Ja, oké. Jij gaat volgend jaar naar een andere club, naar Damclub Friesland. Combinatie Friesland. Oh, Damcombinatie, sorry. Ja. Waarom is dat? Het grote geld of terug naar Friesland? Of wat is de reden? Nou, als het groot geld was, dan gaat het niet goed. Want dan heb ik iets verkeerds getekend. Niet dat ik ooit wat teken, maar goed, het gaat allemaal op goed vertrouwen. Het doel is om met Friesland ooit nog eens kampioen van Nederland te worden. En daar lijken nu goede kansen voor. En het is natuurlijk mijn oude club. Ik heb bij de Oldhoven gespeeld. En dat is opgegaan in Damcombinatie Friesland. Dus het is eigenlijk weer terug naar de roots. En jullie krijgen naast jou, Jan van Dijk, ook Gunther van Neres en Gabriel Herema erbij. Ja, klopt. Dus daar staat een heel goed team, denk ik. En dan gaan we kijken wat er mogelijk is. Ja, een landskampioen worden. Dat is het doel, maar we hebben laatst vernomen dat Wageningen zich ook probeert te versterken. Dus ja, er zal stevige concurrentie zijn, is de verwachting. Er is meer transfernieuws. Ja, even nog, want je gaat dan weg bij Witte van Moord. Hoe lang heb je daar gespeeld? Ik heb daar 9 seizoenen gespeeld. Wauw, een lange tijd. Ja, dat is best lang. Dus, maar ja, goed, ik ben ook gewoon toe aan wat anders. Dus het kwam voor mij op een prima moment. Ja. En als je dan weet dat Gunther zo komt en dat je natuurlijk Kees Thijs al in het team hebt, Harm Wiersma al in het team, dan heb je toch de gedachte dat je kans maakt. Ja, precies. Ja, want en als we dan Gunther ook noemen, dan moeten we misschien maar even naar een volgende rubriek. Even kijken. Hoe heet je ook alweer? Ik denk iets met actualiteit. Dampraat actueel. Is er nog damnieuws? Is er nog damnieuws? Nou ja, er is heel veel damnieuws, want er zijn heel veel damtoernooien in deze periode. Maar is er iets te zeggen over Putten Open? Denk het niet, hè, Rink? Of er iets over te zeggen is? Nee, volgens mij, we zijn net 1 ronde op pad. En het gaat goed. Het gaat goed. De kop is eraf. We hebben allebei gewonnen. En het zou het eerste zomerdamtoernooi zijn, zo'n beetje, want het is echt mooi weer. Ja, inderdaad. Ja. Maar goed, vorige week was de World Cup in Flevoland, Krachenburg. Jan, jij speelde niet mee, terwijl je in between jobs bent. Zijn dit soort toernooien niet aan jou besteed? De keuze is dat die toernooien op zondag plaatsvinden. En op zondag heb ik betere dingen te doen
dan achter het dambord zitten. Dus dan kies ik ervoor om wat anders te doen. En stel dat je een WK mag spelen en er wordt op zondag gespeeld. Die keuze heb ik ooit al gehad. En ik heb gewoon geantwoord van als jullie de partij even verplaatsen, dan doe ik mee. En anders blijf ik lekker thuis. Dat was een WK voor jeugd of WK senioren? Of? Senioren, dat hele grote WK wat toen in Letland of zo was. Oh, oké. Letland, Litouwen, waar was het? Ja. Ja. Toen had ik net die World Cup gewonnen in Brunsum. Ah, ja. Dus ik had 100 nog wat World Cup punten en mocht deelnemen. Waren wel 2 wedstrijden, 3 wedstrijden op zondag. Dus het is gewoon heel simpel. En als het op zondag is, dan bedank ik voor de eer. Ja, En, nee, jouw geloofsprincipe gaat dan voor en dan zeg je, leuk dat dammen, maar zelfs een wereldkampioenschap, dat laat ik dan schieten. Ja, zo simpel is het. Ja, Ja, helder. ja, dat is zeker heel helder. Je hebt wel Flevoland gevolgd, denk ik, een beetje. En je bent er ook geweest, even om te kijken. Is jou nog iets opgevallen? Een mooie winstpartij, een mooie combinatie? Nou, er was natuurlijk spectaculair slagwerk bij Lisa Scholtes. Ja, Dat was natuurlijk wel heel spectaculair. Tegen Piet Dijkstra? Piet Dijkstra, ja. En was natuurlijk ook een opvallende partij tussen Binskarovska en Heusnes. Ja, Dus dat was heel opvallend. En wat natuurlijk ook opvallend was tegenvallende prestaties van Alexander Schwarzman. En ook wel een beetje van de vorige man in de podcast. Martijn, ja, Martijn verloor en... Ja, en Schwarzman die ging weer door de vlag heen. Hetzelfde als de vorige keer. Ja. Ja, nou, goed, oké. Nou, misschien moeten we hem nog een keertje vragen. Wel opvallend dat de toernooiwinnaar, als je nu kijkt naar de hot applets van de partijen die veel nagespeeld worden, staat er geen enkele in van de toernooiwinnaar. De top 10 zitten op dit moment, tenminste toen ik keek, vandaag zaten er 7 partijen in van Schwarzman. Dus die partijen worden, er is wel heel veel aan de hand. Er gebeurt heel veel. Ja, maar ook Günthers van Neren speelde natuurlijk een prachtige, was een opening, een kelleropening. Waarin hij afweek van de normale gang van zaken. En hij maakte daar een prachtige omsingeling van. Ik ben alleen even vergeten tegen wie dat was, moet ik heel eerlijk zeggen. Maar dat was wel een hele mooie partij. Een aanrader om eens na te spelen en te zien hoe Günthers dat doet. Ja. Oké, Rink, heb jij nog iets meegekregen van Ja, ik heb natuurlijk de derde plek van... dan ben ik de naam natuurlijk... Flips nog wat? Ja. Kuseweski? Ja. De Poolse speler die derde werd, heel verrassend denk ik. In het zware deelnemersveld. En ook mooi om te zien hoe Jacob Okken zich prachtig stand hield. Als uiteindelijk de speler die de hoogste weerstand van allemaal had. En een prachtig toernooi speelde. Zeker. Wat mij nog opviel is dat de jonge dames van Team NL, de 4 jonge meisjes, echt goed tegenstand boden. Goede resultaten boekten. En natuurlijk de overwinning van Motrischko, de wereldkampioenen op Heusens. Een mooi plan wat ze daar achter het bord vond. Ja. Oké, dat zijn de terugkijktips van Flevoland Open. En daarmee zijn we eigenlijk alweer aan het einde gekomen van de tweede aflevering van Dampraat. Ja, misschien nog even het transfernieuws. Want Baljaki gaat naar WSTV. Baljaki gaat naar Wageningen. Ja. Hoe zit dat? Ja, wat de details zijn, weet ik niet. Ik hoorde dat er ook nog discussie over is. Ik weet het niet. Maar dat was het nieuws wat gedeeld werd, ja. Aha. En Vaden Wirni gaat dan van Schiedam naar Husse. Ja, dat was als opvang voor Günthers van Neres, die natuurlijk vertrok bij Husse en naar Damcombinatie Friesland gaat. Ja. Nou, Ja. Nog meer, Rink, of kunnen we nu naar... Ja, nee, dan kunnen we naar de afronding. Ja. Oké, ja goed. Dit was dus de tweede aflevering van Dampraat. Jan, de allerlaatste vraag. Jij bent vandaag wezen kijken bij Putten Open. Wie gaat het winnen? Wie gaat het winnen? Nou, er zitten hier 2 kandidaten aan tafel. Maar ik moet zeggen, mijn clubgenoot van Witte van Moort maakt natuurlijk wel een hele grote kans. En ik moet natuurlijk zeggen dat hij ook voor Doetinchem speelt. Want anders krijg ik waarschijnlijk commentaar.
Maar die maakt natuurlijk een hele goede kans. Dus Peter ik denk Hoopman. Peter Hoopman en jullie zijn de uitdagers van Peter. Oké, helemaal goed. En jij gaat volgend jaar je plaats weer voor het NK in ieder geval proberen, voor 2025 dan. En clubkampioen worden met DC Friesland. Dat zijn de lopende ambities. Oké, nou succes daarmee. Dank Jan van Dijk voor je komst hier in Dampraat. Dank Jeroen. En uiteraard de luisteraar voor het luisteren naar Dampraat. Feedback en ideeën zijn altijd welkom. De volgende aflevering die nemen wij eind juni op vanaf het Nederlands kampioenschap vrouwen in Hogeveen. En dan gaan we het ook over vrouwendammen. En dan is de hoofdgast is dan Esther van Muijen, de bondscoach voor de dames. Dank voor het luisteren. Ja, dank voor het luisteren. Tot de volgende Dampraat. Dit was Dampraat de podcast. De podcast over dammen.